Shalom semuanya, Shalom allemaal. kita bersyukur dan berterima kasih Wij danken de Heer atas salib Tuhan. vanwege zijn kruis. Kita berterima kasih En wij danken karena Dia sudah mati buat saya dan saudara. omdat Hij is gestorven voor u en voor mij. Dia menanggung semua dosa, Hij heeft alle zonde op zich genomen. kesalahan, Al onze fouten, sakit kita. onze ziektes. Sekarang kita bersih En nu zijn wij schoongemaakt. dan cintanya yang En- membersihkan kita. En zijn liefde maakt ons helemaal schoon. Kita berterima kasih atas pengorbanan Tuhan. Wij danken Hem voor het offer van de Heer. Dia sudah dipaku di kayu salib. En dat Hij vastgenageld is aan het kruis. 2 Korintus 5 ayat 21 berkata, 2 Korintus 5 vers 1 zegt tot ons. Dia yang tidak mengenal dosa Hij die niet de zonde kende, telah dibuatnya menjadi dosa. werd als zonde gemaakt. Karena kita, Want vanwege ons, supaya dalam Dia want doordat wij in Hem zijn, kita dibenarkan oleh Allah. zijn wij gerechtvaardigd gemaakt door God. Lewat penyembahan kita malam hari ini, En door onze aanbidding deze avond, biar kita boleh mengingat kembali mogen wij herinneren bahwa Allah yang kita sembah, dat de God die wij aanbidden, Dia sudah berkorban buat kita semua. dat Hij voor ons zijn offer heeft gemaakt voor ons. Bahkan kita ada sampai saat ini, En dat wij hier mogen zijn tot op dit moment. itu karena pengorbanan Tuhan yang luar biasa. En dat is vanwege zijn wonderbaarlijke offer voor ons. Haleluya. Halleluja. I take the breath of life, broken for all my sin. Your body crucified to make me whole again. I will recall the pour out in sacrifice to trade the sinner's end for your new covenant. Hallelujah, I live my life in Hallelujah, your promise I won't forget. I walk salvation's road with fear and trembling. Your way born as my own, as Christ is formed in me. Hallelujah, I live my life in remembrance
u voor het kruis. Terima kasih Tuhan, dank u dat u stierf voor mij. U droeg al mijn schuld en pijn. Nu ben ik rein. Uw liefde was mijn schuld. Dank u voor uw offer. Amen, Jezus, vastgenageld aan het kruis. Liefdevol vergeef u mij. U leeft in mij en omarmt mij als uw zoon. Waarde is het lam, zittend op de troon. Zegevieren voor altijd. Draag u de hoogste kroon. Overheffen Jezus, Zoon van God. Van God. De hemel gaf ons haar grootste schat. Waarde is het lam. Waarde is het lam. Dank u voor het kruis, Heer. Dank u voor het kruis, Heer. Dank u, Jezus. Dank u dat u stierf voor mij. U droeg al mijn schuld en pijn. Nu ben ik rein. Uw liefde was mijn schuld. Dank u voor uw offer. Dank u, Jezus, genageld aan het kruis. Liefdevol vergeef u mij. U leeft in mij en omarmt mij als uw zoon. Waarde is het lam, zittend op de troon. Altijd draag u de hoogste kroon. Overheffen Jezus, Zoon van God. Van God. De hemel gaf ons haar grootste schat. Waarde is het lam. Waarde is het lam.
Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Jezus, Buat malam hari ini voor deze avond. kami boleh merenungkan kembali Dat wij mogen overdenken tentang peristiwa di Taman Getsemani, over de gebeurtenis gebeurd in de hof van Gethsemane. di mana engkau bergumul En dat u hebt gestreden untuk melaksanakan tugas agung, yaitu pengampunan dosa di om te atas Kalvari. vervullen de grote opdracht. En dat is voor de vergeving van zonden te doen. Terima kasih Tuhan. Wij danken u, Heer. Malam hari ini kami mendengarkan firman-Mu. Deze avond willen wij uw woord horen. Biarlah firman-Mu ini memberikan kekuatan dalam kehidupan En laat kami. uw woord ons allen de kracht geven. Dan memberikan kami Tuhan pengertian rohani En ons ook geestelijk verstand bijgeven. tentang kematian Yesus di atas kayu salib. Over de dood van u, Jezus, aan het kruis. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Vader. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus, naam van onze Heer kami Jezus sudah Christus berdoa sambil mengucap hebben wij syukur. gebeden met dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Puji nama Tuhan saudaraku Prijs de sekalian. naam van onze Heer, lieve broeders en zusters. Malam hari ini kita merenungkan kembali tentang malam di mana Tuhan Yesus bersama dengan ketiga muridnya Op deze avond wil ik gedenken dat de Heer Jezus samen met zijn 3 discipelen untuk berdoa bergumul di Taman Getsemani. samen baden in de hof van Gethsemane. Dan seperti yang saudara dan saya ketahui, En zoals u en ik dan ook weten, bagaimana Tuhan Yesus dikatakan oleh firman Tuhan, zo wordt er gezegd in Gods woord, keringatnya itu seperti tetesan darah yang keluar dari dat zijn tubuh. zweetdruppels gelijken aan bloeddruppels. Itu adalah satu pergumulan yang sangat luar biasa En dat is een grote, zware strijd geweest. menjelang kematiannya di atas Golgota. En dat hij daarna de dood moest ondergaan op het kruis op Golgotha. Sebentar habis firman Tuhan kita akan mengambil bagian dalam perjamuan En straks, Tuhan. na Gods woord, willen wij ook gedenken met het heilig maal. Saya harap kita semua sudah mempersiapkan diri. Het offer van Jezus. En ik hoop dat wij allen, en ik verwacht dat wij allen, dat hebben klaargemaakt. Di rumah saudara Dat u masing-masing thuis persoonlijk, ada roti dan air dat er anggur. brood en wijn is. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van de Malam Heer. hari ini saya mau berbicara mengenai the passion of Getsemani. En deze avond wil ik hebben over de passie bij Gethsemane. Ya, kita pernah melihat film The Passion of Christ. Misschien hebben we ook de film The Passion of the Passie van Christus Malam gezien. hari ini kita akan melihat The Passion of Getsemani. Maar deze avond willen we hebben over de passie bij Gethsemane. Di dalam Matius 26 ayat yang ke-36, In Matthäus 26 vers 36. di sana dikatakan oleh firman Tuhan, Zo zegt Gods woord voor ons allen. maka sampailah Yesus bersama murid-muridnya ke suatu tempat yang bernama Getsemani. Toen ging Jezus met hen, met zijn discipelen, naar een plaats genaamd Gethsemane. Lalu ia berkata kepada murid-muridnya, En hij zei tot zijn discipelen, duduklah di sini, zet u hier neer, sementara aku pergi ke sana untuk berdoa. terwijl ik heen ga om daar te bidden. Taman Getsemani di Israel adalah salah satu tempat paling bersejarah. En de hof van Gethsemane is een van de plaatsen waar ook geschiedenis vermeld staat. Dan sangat berarti dalam kisah di Alkitab, saudara. En zo ook heeft een grote betekenis in onze Bijbel. Nah, tempat ini menjadi latar belakang bagi peristiwa-peristiwa yang sangat penting dalam kehidupan Tuhan Yesus. En deze soort plaatsen zijn belangrijke, of zeer belangrijke plaatsen geweest in het leven van onze Heer Jezus. Terlebih lagi dalam perjalanannya menuju salib. En wat meer op zijn weg
richting het kruis. Nah, letak dari Taman Getsemani ini terdapat di lereng Gunung Zaitun atau Bukit Zaitun. En wanneer we dat weten, de plaats of het gebied van Gethsemane ligt bij daar de Olijfberg. Ya, bij Hellingen di Bij de lereng helling van het Bukit Olijfberg. Zaitun, ya, di luar tembok kota Yerusalem. En dat is buiten de muren van Jeruzalem. Nah, nama Getsemani itu berasal dari bahasa Ibrani, En de naam Gethsemane komt uit de Hebreeuwse taal. yaitu taman pemerasan. En dat betekent de hof of de tuin van verdrukking. Di taman itulah biji zaitun itu diperas untuk menjadi minyak zaitun. En daar in de tuin of in de hof worden de olijven eigenlijk geperst, omdat daarna olijfolie gewonnen kan Nah, worden. di Taman Getsemani adalah tempat yang menyaksikan momen-momen penting dalam kehidupan Tuhan En Yesus. daar de hof van Gethsemane zijn de laatste momenten eigenlijk geweest van onze Heer Jezus. Nah, salah satu dalam peristiwa yang paling terkenal adalah mengenai penangkapannya yang terjadi di taman itu, En een van saudara. de dingen die daar zijn gebeurd, dat heeft ook te maken met dat hij gevangen is genomen of bij is genomen daar op die plaats. Di Taman Getsemani adalah tempat di mana Tuhan Yesus mempersiapkan diri secara rohani untuk menghadapi penderitaan dan kematiannya. Daar is de Heer gevangen genomen, gepakt. En dat is de plek waar de Heer in zijn leven eigenlijk geestelijke voorbereiding had gedaan. Meskipun kita tahu Tuhan Yesus adalah Allah yang menjelma menjadi manusia. Terwijl wij wel weten dat de Heer Jezus God is, 100%, maar dat hij op dat moment, in die tijd, op 100% mens was. Dia juga merasakan tekanan dan penderitaan yang luar En biasa. hij voelde ook de verdrukking of onderdrukking in geestelijke zin, die zo groot was. Di taman itu dia berdoa, dia mencari kekuatan dan ketaatan kepada kehendak Bapaknya En di daar bij de sorga. hof, bij de tuin van Gethsemane, heeft hij gebeden en hij vroeg van de Vader ook om kracht. Dia berdoa, ya Bapa, En heeft gebeden, ja Vader, jikalau mungkin biarlah cawan ini lalu daripadaku. als het mogelijk is, laat deze beker aan mij voorbij gaan. Tetapi bukanlah kehendakku yang terjadi, Maar niet wat ik wil, zal gebeuren. melainkan kehendakmu yang terjadi. Maar laat uw wil gebeuren. Nah, hal ini sangat untuk dipahami, saudara, sangat penting untuk En dipahami. deze woorden zijn dingen waar wij goed moeten begrijpen of verstaan wat dat is. Bahwa doa Tuhan Yesus di taman itu bukanlah upaya untuk mengubah kehendak Bapa, bukan. En zo het gebed van de Heer Jezus daar bij de hof was niet om de wil van de Vader te veranderen. Nee. Melainkan Tuhan Yesus menyerahkan hidupnya secara totalitas kepada kehendak Bapa di Maar sorga. op dat moment wil de Heer zijn heel leven ook zijn wil onderwerpen aan de wil van de Vader. Ini adalah momen ketika Tuhan Yesus memahami bahwa pengorbanannya adalah bagian yang sangat penting dalam rencana keselamatan bagi Dit was het seluruh umat moment dat de manusia. Heer Jezus ook wil vervullen aan Gods plan. En dat was het moment geweest. Dia bersedia Hij was bereid untuk memberikan seluruh hidupnya om heel zijn leven te willen geven. menjadi korban, Om als offer te kunnen zijn. mengalami penderitaan, Om zo ook lijden te ondergaan. mengalami kematian yang sangat En mengerikan. wat daarvoor komt, de dood, wat zo eng is. Nah, saudaraku, Broeders en zusters, kalau kita melihat semuanya ini yang dilakukan oleh Tuhan Yesus, als wij weten, de Heer heeft alles gedaan. apa relevansinya bagi kehidupan kita? Wat is dan relevant met wat Hij gedaan met ons leven? Sebagai umat yang percaya kepada Tuhan Yesus, En zo wij allen, het volk van God,
God en we geloven in Jezus. Malam hari ini sangatlah penting bagi Op deze kita avond is zo belangrijk voor ons allen. untuk kita merenungkan kembali En dat we terug moeten denken of herinneren. makna dari peristiwa di Taman Getsemani. Overdenken het nut, de functie, wat er alles is geweest en gebeurd in de hof van Getsemane. Mengapa Tuhan Yesus harus memasuki pengalaman yang begitu dahsyat? Waarom moest de Heer zo'n zware gebeurtenis ondergaan? The Passion of Getsemani. En dat is de passie bij Getsemane. Nah, kita melihat ada 3 pelajaran yang sangat penting buat We kunnen kehidupan zien kita. dat de 3 saudara. leringen of lessen waar wij moeten nemen zo belangrijk voor ons allen. Pelajaran tentang keputusan yang dilakukan oleh Tuhan De Yesus lessen, het onderwijs over de beslissing en besluit dat de Heer Jezus heeft genomen. untuk misi keselamatan Voor de missie van redding. bagi seluruh umat Voor de manusia. hele mensheid. Nah, keputusan yang pertama De eerste beslissing kita melihat di sini di ayat yang tadi kunnen kita wij baca. lezen en dat wat we zojuist hebben gelezen. Tuhan Yesus berkata kepada murid-muridnya, En de Heer Jezus zei tot zijn discipelen. duduklah di sini Zet u hier neer. sementara aku pergi ke sana untuk berdoa. Terwijl ik heen ga om daar te bidden. Salah satu pesan penting dari Tuhan Yesus di Taman Getsemani Een van de adalah belangrijke dingen of boodschappen wat de Heer Jezus heeft laten zien daar. yaitu mengenai kekuatan doa. En dat is, het gaat om gebed voor kracht. Meskipun Tuhan Yesus mengalami tekanan dan penderitaan yang sangat luar biasa, Gebed om kracht, alhoewel de Heer Jezus een zwaar verdrukking of onderdrukking heeft geleden. tetapi dia mencari kekuatan di dalam doanya kepada Bapaknya di Maar hij surga. heeft om kracht gevraagd, gebeden van zijn hemelse Vader. Ini menjadi satu pelajaran yang luar biasa bagi setiap En kita. dit is een belangrijke les voor ons allen. Bahwa dalam saat-saat yang sulit dalam hidup kita, Want er zullen de zwaarste momenten of moeilijkste momenten komen in ons eigen leven. saudara dan saya harus mencari kekuatan U en ik moeten kracht vragen of dan zoeken. mencari ketenangan melalui doa-doa kita kepada Bapa kita yang di sorga. Kracht en rust kunnen we alleen hebben, alleen krijgen door onze gebeden die wij brengen tot de hemelse Vader. Karena melalui doa adalah cara kita berbicara kepada Bapa kita. Want door het gebed, dat is de manier, de wijze waarop wij tot onze Vader kunnen bieden. Dan melalui doa kita mendapatkan kekuatan untuk mengatasi setiap persoalan dan tantangan yang menyerang kehidupan En door kita. gebeden zullen wij kracht ontvangen. En dat wij ook de strijd hebben, strijd moeten leveren. En die ons leven binnenkomen of binnengaan. Di dalam Alkitab kita melihat bagaimana orang-orang yang dipilih oleh Tuhan. En wij lezen in de Bijbel, of in de Bijbel, mensen die door God zijn uitgekozen. Mereka bisa melihat melewati masa-masa yang sulit dalam kehidupan En ook mereka. zij kunnen door de moeilijkste momenten van hun eigen leven heen gaan. Karena mereka berdoa kepada Bapa di Omdat surga. zij hebben gebeden tot de hemelse Vader. Musa berdoa. Mozes heeft ook gebeden. Elia berdoa. Elia heeft ook zijn gebeden gedaan. Daniel berdoa. Ook Daniel bad steeds. Yesaya berdoa. Profeet Jesaja heeft steeds ook gebeden. Yeremia berdoa. Ook Jeremia heeft bad steeds. Mereka adalah orang-orang yang diurapi dan dipakai oleh Tuhan. Dat zijn mensen geweest die gezalfd zijn, maar ook door God gebruikt zijn. Tapi mereka tidak luput dari namanya persoalan di dalam hidup Maar mereka. ook zij waren niet vrij, kwamen niet los van wat heeft moeilijke dingen in het leven. Tetapi mereka dapat mengatasi semua persoalan yang Maar mereka ze kunnen over hadapi. alles heen gaan en zijn door alles heen gegaan. Dan mereka keluar sebagai En pemenang. dat eruit zijn gekomen als winnaars, overwinnaars. Karena mereka sudah berdoa kepada Omdat Tuhan. zij eerst voorheen tot
God hebben gebeden. Nah, saya percaya saudara, En ik geloof, broeders en zusters, hal yang seperti itu pun akan terjadi dan dapat kita alami dalam kehidupan kita. dat soort dingen zullen ook gebeuren of zullen ook komen in ons eigen leven. Tidak ada kekuatan Daar is geen kracht voor yang ons dapat memberikan semangat atau melewati yang die namanya ons de persoalan hidup. drijfkracht of de spirit zal geven om door alles heen te gaan van het leven. Selain kalau saudara dan saya datang dan berdoa kepada Tuhan. Alleen wanneer u en ik bereid zijn tot hem te komen om te bidden. Karena dengan berdoa kepada Tuhan, En door het gebed kita berserah total is een teken van overgave, totale overgave. dan kita percaya En wij geloven Allah turut bekerja dat God mee zal dalam segala persoalan, dalam segala in perkara alle noden, in alle moeilijkheden, in alle dingen yang saudara dan saya hadapi dalam waar hidup u ini. en ik te maken hebben in het leven. Dan Dia pasti akan memberikan kemenangan. En hij zal zeker de Halleluja. overwinning geven. Halleluja. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Nah, keputusan yang kedua Een tweede beslissing, yang saya melihat di sini, wat saudara, ik hier kan zien, broeders en zusters, bagaimana pentingnya persiapan rohani. hoe belangrijk het is om onszelf geestelijk voor iets voor te bereiden. Tuhan Yesus mengambil keputusan di Taman Getsemani De itu. Heer Jezus heeft de beslissing genomen daar bij de tuin van Getsemane. Getsemani adalah tempat di mana Tuhan Yesus mempersiapkan diri untuk menghadapi penderitaan yang sangat mengerikan, yaitu En de harus mati di atas tuin kayu op salib. Getsemane was de plek voor onze Heer Jezus om zich voor te bereiden, om zich klaar te maken voor het grote lijden dat zal komen Jadi daarna. Tuhan Yesus, Dus onze Heer Jezus dia mempersiapkan dirinya heeft zichzelf voorbereid. sebagai persiapan rohani En voorbereiden voor geestelijke ya, dingen. untuk menghadapi Golgota. Om tegemoet te gaan, om naar Golgotha te gaan. Ya, untuk menghadapi dia harus digantung di atas kayu salib itu. Om er tegemoet te Harus gaan mempersiapkan. dat hij aan het kruis zou moeten hangen. Nah, ini mengingatkan kepada kita semua, En dit saudara, zal ons moeten herinneren of gedenken. betapa pentingnya persiapan rohani Hoe belangrijk geestelijke voorbereiding is dalam kehidupan kekristenan. in ons eigen christelijk leven. Kehidupan kekristenan itu tidak semata-mata saudara lahir dari orang Kristen, Het christelijk leven komt niet voort omdat u uit een christelijk gezin bent geboren. jadi otomatis saudara Kristen. Dus automatisch bent u dan christen. Tidak. Dat gebeurt niet en dat zal ook nooit gebeuren. Tidak seperti itu, saudara. Het gaat niet op die manier. Kehidupan kekristenan itu Het harus christelijk melewati leven berbagai macam proses. zal gepaard gaan met zoveel processen. Kehidupan Kristen itu adalah kehidupan di mana saudara dan saya berjalan bersama dengan Tuhan. Het proces van het christelijk leven is dat u en ik met God moeten lopen. Dan itu perlu persiapan rohani. En voor dat soort leven is er ook geestelijke voorbereiding nodig. Harus ada persiapan rohani. Wij moeten ons daarvoor Sebab klaarmaken. kalau kita tidak memiliki persiapan rohani, Maar als wij dan zelf in ons leven geen geestelijke voorbereiding treffen, maka kita tidak akan sampai kepada tujuan yang Tuhan kehendaki. dan zullen wij ook niet bereiken voor het doel, einddoel, wat God wil van ons. Bukan langkah pertama yang menentukan, Want het is niet de eerste stap die bepalend is. tetapi bagaimana langkah akhir kita, saudara. Maar hoe is onze laatste stap? Nah, Dat is bepalend. ini yang harus setiap orang percaya harus benar-benar memperhatikan. En dit is waar elke gelovige op moet letten. Jangan sampai kita memulai dengan baik, Laat het niet zo zijn dat we met iets goed zijn begonnen. tetapi dalam perjalanannya
Maar onderweg op reis. kita tidak dapat mengakhirinya dengan baik. En dat wij niet goed kunnen beëindigen. Itulah sebabnya saudara, En daarom, broeders en zusters, di dalam kehidupan ini, in onze levens, saudara dan saya harus memiliki persiapan-persiapan u rohani. en ik moeten treffen geestelijke voorbereiding. Nah, di dalam Alkitab saudaraku, In onze Bijbel, broeders en ada zusters, seorang hamba Tuhan yang bernama Daniel. is een dienaar van God genaamd Daniel. Daniel tidak pernah berpikir bahwa dia akan dibuang ke Babel, saudara. Daniel heeft voorheen nooit gedacht of verwacht dat hij als balling naar Babel meegesleurd of meegetrokken zou worden. Jadi bangsa Israel harus dibuang ke Babel. Het hele volk van Israël is in die tijd meegesleurd als ballingen naar Babel. Nah, salah satunya adalah Daniel. En een van die mensen is Daniel. Tetapi saya lihat di sini, saudara. Maar ik kan hierin wel iets zien aan hem. Sekalipun Daniel dia tinggal di Babel, Alhoewel Daniel in Babel woont, of tetapi woonde, gaya hidupnya maar zijn levensstijl tidak menurut cara Babel. wist niet willen volgen de manier, de wijze van het land Babel. Lihat, saudara ya. En zo is dat. broeders en Alkitab zusters. berkata, De Bijbel zegt daarover. Daniel setiap hari Daniel elke dag, 3 kali berdoa menghadap 3 Yerusalem. keer per dag, Ja. wil hij bidden met zijn hoofd richting 3 kali Jeruzalem. sehari. 3 keer per dag. Sekalipun Daniel sudah tinggal di Babel. saudara. Alhoewel hij in Babel woont. Nah, ini ada satu pelajaran rohani dalam kehidupan Dit is een kita. geestelijke les voor ons allen. Ya, kita dipilih oleh Tuhan dari Ja. dunia ini. Ja, wij zijn allen door God uitgekozen van deze wereld. Tetapi sejak saudara dan saya dipilih oleh Tuhan, En sinds het moment dat u en ik zijn gekozen uit deze wereld, maka gaya hidup dunia ini harus kita tinggalkan. door de Heer, zo zal ook onze levensstijl moeten afleggen of Kita lossen. harus hidup Wij moeten bereid zijn te willen leven sesuai dengan kehendak Tuhan. naar wat is de wil van God voor ons. Kita harus hidup Wij moeten leven menurut kebenaran yang Tuhan berikan dalam kehidupan kita. volgens of naar de waarheid wat God heeft gegeven voor ons. Dan itulah yang saya katakan persiapan rohani. En saudara. dat is wat ik wil zeggen, geestelijke voorbereidingen. Broeders en zusters. Seperti Daniel, di dalam hari-hari hidupnya sekalipun dia di Babel, dia terus mengadakan persiapan rohani bagi En hidupnya. zo voor Daniel, alhoewel in Babel woont, maar toch bleef hij steeds en steeds zichzelf klaarmaken, voorbereiden in geestelijke zin. Dia bangun hubungan dengan Tuhan. Met andere woorden, hij wilde steeds blijven bouwen aan zijn eigen relatie met God. Dia tidak membiarkan hidupnya terpengaruh atau dipengaruhi oleh Babel. En hij liet niet toe en hij wilde niet beïnvloed worden door de impact van Babel. Demikian juga dengan kehidupan saudara Zo dan zal het ook moeten zijn en gelden kita voor tinggal u di en mij. dunia. Ja, wij zijn in deze Kita wereld. dipilih Tuhan dari dunia ini. Ja, wij zijn door God allen uitgekozen. Tetapi kita tidak hidup menurut cara dunia ini. Maar we willen niet leven naar de levensstijl van de wereld. Itulah persiapan rohani. En daarvoor is geestelijke voorbereiding nodig. Sehingga saudaraku, En zodat we ketika ancaman datang, wanneer straks bedreigingen komen, ketika kesulitan datang, wanneer straks ook moeilijkheden komen, ketika persoalan datang, wanneer er problemen zijn, seperti yang dihadapi oleh Daniel. zoals Daniel heeft meegemaakt. Bagaimana Daniel karena ketaatannya kepada Tuhan, Voor dia Daniel- harus dibuang ke dalam gua singa. Voor Daniel vanwege zijn gehoorzaamheid aan God, hij daardoor een gevolg heeft dat hij in de leeuwenkuil is gegooid. Dan kita tahu semua saudaraku, En wij weten kisah het ini. allemaal over deze gebeurtenis. Daniel tidak kecewa
dengan Tuhan yang dia sembah. Maar toch was Daniel niet teleurgesteld daardoor. Dia tidak in zijn meninggalkan God. Tuhan. En hij wilde daarna ook niet God verlaten. Tetapi dia tetap percaya dan makin sungguh-sungguh percaya kepada Maar hij Tuhan. bleef God trouw volgen en geloven. Bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan orang-orang yang dicintainya. En dat God werkelijk zijn geliefde kinderen niet zal willen alleen Dan laten. kita tahu semua ceritanya, En saudara. wij kennen het wel van het verhaal. Bagaimana Tuhan melindungi Daniel Zodat God ook Daniel steeds beschermde. dari singa-singa yang buas itu. Onder andere ook van de leeuwen die wilde leeuwen. Kenapa? Karena Waarom? Daniel memiliki sikap hidup selalu mempersiapkan dirinya secara roh. Omdat Daniel die houding had om zichzelf geestelijk voor te bereiden. Saya berdoa, En ik bid voor biarlah kita semua dat wij anak-anak allen Tuhan, als Gods jemaat kinderen, Tuhan, wij als Gods volk, setiap hari elke dag, kita mempersiapkan diri kita dat secara we roh. onszelf moeten of willen klaarmaken. Bangun hubungan dengan Tuhan. Om steeds te bouwen aan onze eigen relatie met God. Dekat kepada Tuhan. En dat we dichter tot God willen Karena komen. kita tidak tahu kapan persoalan itu Want wij datang. weten niet wanneer er problemen of andere dingen komen. Kita tidak tahu kapan tantangan itu We datang. weten niet wanneer het moment is dat de strijd komt of uitdaagt. Tapi percayalah saudara, Maar geloof daarin. Tuhan yang saudara dan saya De sembah God die u en ik aanbidden, tidak pernah mengecewakan zal kita. ons nooit teleurstellen. Dia tidak pernah meninggalkan Hij kita. zal ons nooit alleen Dia selalu laten. ada saat kita membutuhkan Hij dia. is er altijd wanneer we hem ook nodig Dan hebben. dia berkuasa melindungi kita. En hij heeft macht om ons te beschermen. Menjaga kita. Om ons te beschermen. Dan memelihara kehidupan. Over ons te waken. Itulah persiapan roh. En voor ons te zorgen. Dan Dat is de keputusan yang geestelijke ketiga, voorbereiding. saudaraku, yang En saya derde lihat, beslissing wat je kan zien, bahwa Tuhan Yesus, is dat de Heer Jezus, dia mengatakan di Getsemani itu, en dat hij ook daar bij de tuin hof van Getsemane heeft gezegd, "Ya Bapakku, ja Vader, jikalau mungkin, als het mogelijk is, biarlah cawan ini lalu daripadaku. laat deze beker aan mij voorbij Tetapi gaan. bukanlah kehendakku yang jadi, Maar niet mijn wil gebeurt, melainkan kehendakmu yang terjadi." laat uw wil gebeuren. Saudaraku, ini adalah Brothers and sisters. bukti dari ketaatan dan kesetiaan Tuhan Yesus kepada kehendak Bapa. En deze bewijst de woorden van getrouwheid, van de trouw en gehoorzaamheid van de Heer Jezus aan de Hemelse Vader. Ini keputusan yang diambil oleh Tuhan Yesus. Dit is een beslissing, het besluit wat de Heer heeft genomen. Dia lebih taat, dia lebih setia En untuk dat is memutuskan kepada dat Bapa hij di trouw sorga. gehoorzaam is in zijn beslissing aan de Vader. The passion of Getsemani Dat is wat is de passie bij Getsemane. mengingatkan kita En dat moet ons doen herinneren bahwa kehendak Bapa dat de Vaders wil adalah segala-galanya buat hidup kita. alles betekent voor ons. Dan untuk mewujudkan atau merealisasikan kehendak Bapa dalam Om te setiap kehidupan kita, realiseren, om te laten zien dat wij aan de wil van de Vader gehoorzaam willen zijn. saudara dan saya Is dat u en ik harus membuat keputusan het besluit dan moeten ook nemen. untuk mau setia kepada Dia, Om trouw zijn aan Hem. mau taat kepada Dia, Gehoorzaam aan Hem. dengar-dengaran Te luisteren. lebih baik daripada korban. Gehoorzamen is beter dan offers. Haleluya. Halleluja. Taman Getsemani adalah tempat yang penuh makna. De hof van Getsemane heeft zoveel functies of nuttigheden Dalam kehidupan dan pelayanan Tuhan Yesus. in het leven van onze Heere Jezus. Disinilah ia mengalami doa yang sangat dalam. Daar heeft hij gebeden, ja, vanuit het diepst van zijn hart. Dia mengalami tekanan yang besar. En daar voelde hij ook de druk of de verdrukking, zo'n grote drukverdrukking
die zal komen. Sampai pelunya keluar seperti tetesan darah, saudara. Zodat zijn zweetdruppels gelijken net alsof ze bloeddruppels zijn. Semua yang terjadi dalam hidup En Tuhan alles Yesus, wat er gebeurt in het leven van onze Heer Jezus. dia tahu, dia sadar Hij wist dit en hij besefte bahwa ini adalah bagian dari rencana keselamatan dat dit een deel is van de plan van redding untuk semua manusia. voor de hele mensheid. Dan dia mau tanggung itu, dia mau Voor tanggung alle semuanya mensen. itu En hij was atas bereid di dalam hidupnya. om dat alles te dragen of te verdragen in zijn leven. Untuk memikul segala dosa En dat is om alle zonde te dragen isi dunia ini. van de hele wereld. Saudaraku, Broeders en zusters, demikian juga dalam kehidupan kekristenan kita. wat moet er dan ook zijn in ons christelijk leven? Kita dapat menemukan banyak pelajaran yang berharga dari peristiwa di Taman Getsemani. Er zijn heel veel dingen waar wij les kunnen nemen daar bij de Hof van Getsemani. Yaitu mengenai kesetiaan dan ketaatan kepada kehendak Bapa. En Hof van Getsemani spreekt over de trouw, gehoorzaamheid aan de Vader. Mengapa kita harus melakukan ini? Waarom moeten wij dat zelf ook doen? Saya akan memberikan 2 ayat. Ik zal u 2 Yang versen pertama 1 geven. Korintus 1 ayat Het 9. eerste is 1 Korintiërs. 1 Korintus 1 vers 9. 1 Korintiërs 1 vers Vers 9. 9. Di sana dikatakan demikian. Daar wordt gezegd. Allah yang memanggil kamu dalam persekutuan dengan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita adalah setia. God is getrouw. God is trouw door wie u bent geroepen tot gemeenschap met zijn Zoon Jezus Christus onze Heer. Ayat kedua. En tweede vers. 2 Tesalonika 3 ayat 3. 2 Tessalonicenzen 3 Vers vers 3. 3. Tetapi Tuhan adalah setia. Maar de Heere is wel getrouw. Ia akan menguatkan hatimu Hij zal u sterken dan memelihara kamu en u bewaren terhadap yang jahat. voor het kwade, voor de boze. Mari kita Kom. mau taat kepada Tuhan. Laten wij dan ook allen trouw zijn Kita mau tetap setia. en ook gehoorzaam zijn aan de Heer. Tuhan Yesus memberkati. De Heer Jezus zegen. Kita siapkan hati kita We willen onze harten untuk klaarmaken menerima perjamuan Tuhan. om te ontvangen zijn heilig maal. Saudaraku, Broeders en saudara, zusters, diberikan kesempatan en u is ook de gelegenheid kita gegeven sama-sama pada en dat malam wij hari ini samen op deze avond merenungkan kembali, mengenang kembali willen overdenken of te gedenken. waktu-waktu atau jam-jam De tijd of de uren di mana Tuhan Yesus menuju kepada Golgota. dat de Heer daarna naar Golgotha zou gaan. Mari kita berdoa. Kom, laten we samen bidden. Tuhan, terima kasih. Heer, wij danken u. Kami sudah dengar firman-Mu. We hebben uw woord gehoord. Bagaimana apa yang terjadi di Taman Getsemani. En wat is gebeurd, wat is geweest bij de Hof van Getsemani. Terima kasih Tuhan buat We danken apa u, yang Heer. Kau sudah buat. Voor alles heeft u gedaan voor ons. Engkau mau menderita untuk kami. En dat u ook wilde Engkau lijden mau voor ons. mati di atas kayu En dat u salib bereid was te sterven aan het kruis. untuk kami. Voor ons allen. Terima kasih Tuhan. Wij danken u, Saat Heer. ini kami mau mengambil bagian dalam Op perjamuan. dit moment willen we deelnemen aan het heilig maal. Hamba-Mu berdoa Uw dienaar bidt buat setiap roti dan air anggur het brood en de wijn. yang akan kami makan dan minum. Dat wij daarvan zullen eten en drinken. Tuhan Yesus berkati. Heer Jezus zegen dat. Dalam nama Bapa, Putra dan Roh In de naam van Kudus. de Vader, de Zoon en de Dalam Heilige nama Geest. Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Jezus Christus. Tuhan berkati Wilt u het zegenen? perjamuan Tuhan malam hari. Heilig maal deze avond. Terima kasih Tuhan. Wij danken u, Kami Heer. siap untuk menerima tubuh dan We zijn darah bereid
om deel te nemen aan uw lichaam en uw bloed. Dalam nama Tuhan In Yesus. de naam van onze Heer Jezus Christus. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Puji Tuhan. Prijs de Saudaraku, Heer. mari kita angkat Broeders en roti zusters. pada tangan kanan kita, Laten we het brood opheffen melebihi atas kepala kita. boven ons hoofd. Kita hormati tubuh Tuhan Wij willen eren het lichaam van de Heer. yang sudah dipecah-pecahkan di atas Dat Golgotha. verbroken, verbrijzeld was geweest tot aan Golgotha. Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu telah aku terima dari Tuhan. Want zelf heb ik bij overlevering van de Heer ontvangen wat ik u weder overgegeven heb. Yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu yang diserahkan mengambil roti. Dat de Heer Jezus in de nacht waarin hij werd overgeleverd, een brood nam. Dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya. De dankzegging uitsprak. Ia memecah-mecahkannya dan berkata, Het brak en zeide, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. dit is mijn lichaam voor u. Perbuatlah ini menjadi peringatan. Doe dit tot mijn gedachtenis. Mari saudaraku, Kom broeders en kita zusters, makan dengan laten percaya. wij eten in geloof. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Jezus Christus. Makanlah. Laten we samen eten. Haleluya. Terima kasih Tuhan Yesus. Halleluja. Wij danken u. Haleluya. Saudaraku, kita angkat cawan pada tangan kanan kita melebihi atas kepala kita. Broeders en zusters, laten we beker opheffen in onze rechterhand Kita boven ons hoofd. hormati darah Tuhan Wij willen eren het bloed van de yang Heer sudah tercurah di atas dat hij heeft Golgotha. uitgestort tot aan Golgotha. Demikian juga ia mengambil cawan sesudah makan lalu berkata, Evenzo ook de beker nadat de maaltijd afgelopen was. En hij zei, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimateraikan oleh darah. deze beker is een nieuw verbond in mijn bloed. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya Doe dit zo dikwijls gij die drinkt, menjadi peringatan akan aku. tot mijn gedachtenis. Mari saudaraku, kita Kom, broeders en minum dengan zusters. percaya. Laten wij drinken in geloof. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Jezus Christus. Minumlah. Laten wij drinken. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Halleluja. Terima kasih Tuhan. Wij danken u Heer Terima kasih Wij Tuhan danken u, buat Heer. Jumat Agung ini. voor deze Goede Vrijdag. Di mana kami boleh merenungkan En kembali dat wij allen mogen gedenken tentang waktu-waktu penderitaan. over de tijd van uw lijden. Karena cintamu kepada kami. Vanwege uw liefde voor ons allen. Terima kasih Tuhan. Wij danken u Heer. Terima kasih buat perjamuan. Wij danken u voor het heilig maal. Saudaraku, De broeders en zusters, sekarang waktunya. nu is de tijd. Terimalah berkat dari Allah Bapa. Ontvang de zegen van de Hemelse Cinta Vader. kasih daripada Tuhan En Yesus de Kristus. liefde van onze Heer Jezus Dan Christus. persekutuan Roh En Kudus gemeenschap door zijn Heilige Geest. menyertai hidup saudara dan Die saya. is met u en met mij. Mulai hari ini, We beginnen vanaf vandaag. besok, En morgen. bahkan sampai Maranatha, Tot Maranatha. Tuhan Yesus datang kembali. Dat de Heer Jezus Terima kasih komt. Tuhan. We danken u Heer. Pada hari Minggu ini kami akan merayakan hari kebangkitan En ook Tuhan. deze aanstaande zondag willen wij vieren Kami uw adalah opstanding. umat-umat yang menang. Dag van opstanding, dat uw volk Karena daardoor Tuhan yang kami overwint. sembah, Want de Heer die wij aanbidden, Tuhan yang sudah bangkit dan sudah mengalahkan is de maut. Heer die is Haleluya. opgestaan uit de dood en de dood heeft overwonnen. Halleluja. Tuhan berkati ibadah Paskah. Heer, zegen de paasdienst. Bapa, terima kasih. Vader, wij danken u. Dalam nama Tuhan Yesus, In de naam van kami onze Heer sudah Jezus berdoa sambil Christus mengucap syukur. hebben wij gebeden met dank. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Tuhan Yesus memberkati saudara De semua. Heer Jezus zegent u allen.